wachten jullie eigenlijk op? Ja, geen idee. Nou, er wordt vandaag een nieuw wapen geleverd. Kijk, zijn ze. I went around the world without you in my life, but without you my world's like kryptonite. Oh. Hebben jullie de diamant? Ja, we hebben hem. Hebben jullie het geweer? Ja, we hebben het geweer. Ben je klaar voor de handel? Ja hoor. Eerlijke handel. Zitten? Denk het wel. Ik wist dat ze niet te vertrouwen waren. We zijn die klootzakken.